is mijn nigger, hij is mijn nigger. Hij is mijn nigger, mijn boy. Ik ben met de. Nu sta je hier. Nu staat hier in de kamer. Met boerenleven. Nu sta je hier. Nu sta je hier in de kamer. Maar het money geweld. Nu sta je hier. Nu sta je hier in de mout. Hier waar de money was gebouwd. En niet zout. Dat geeft me de zout en het ik zet de piano. Het is een ik ben Ronnie Flex. Ik heb een papa's hart. Ik ben Ronnie Flex. En het geeft me de X. Het is een skumix. Geef me X. Ik ben Ronnie Flex. En mijn boek is van Italië. En ik ben Ronnie Flex. En mijn pest. Het is best honest. Oh ja. Ik ben Boekensam. Ik zing met de telefoon. Ik ben Boekensam. Ik ben geen schande, de dom. Ik zie in de kont. Ik heb het bedrijven. Hij is een stripper. En ze nukt met een nigger. Is dat ook cool? Is het niet? Ik ben Italië, vriend. Italië, je kent hem wel.